Goedemorgen, ik vlieg zo naar New York. Ik heb er heel veel zin in. Het is 8 uurtjes vliegen en ik vlieg zo met Delta. En het regent hier, dus. En in New York is het lekker weer. Hopelijk. I don't like the rain, so stay tuned. En het blijft zo doorgaan tot morgen. En we gaan nu lekker op zoek naar een leuk tentje waar we even wat kunnen eten. En koffie kunnen drinken. Precies. Zo, ik ben nu onderweg naar Kim. En Kim die heeft de website The Brust is Vegan. En ik krijg ook ontzettend veel inspiratie van haar. Want zij is vegan en ze legt helemaal niks op. Ik raak steeds meer elke keer met haar praat bewust over het feit dat ik meer plant-based moet gaan eten. En ik denk ook dat het voor mij beter is. Ik voel me er beter bij. Ik ben heel blij dat ik haar straks ga ontmoeten. We gaan naar Butch's Daughter. Butch's Daughter is een leuk restaurantje waar je heel lekker groen kan eten. Zo, dus ik ga haar zo ontmoeten. Dus we zien het vanzelf. Ja, dit is de kale salade. Boerenkool in het Nederlands. En mint. Zo gezellig! Het is trouwens ook wel leuk om te zeggen, ik doe nooit wat met mijn haar. Dus als jullie nog haartips hebben. Yay! It's so beautiful today. Gorgeous out in New York. Ik ga nu zo naar Equinox, samen met een vriendinnetje van mij. Ze heet Kim, ze is vegan, maar daar had ik het volgens mij gisteren al over. Equinox is een best wel duur sportschool, maar het moet heel mooi zijn. Dus ik ga kijken, ik ben heel benieuwd. Ik heb het constant over Kim, maar jullie denken waarschijnlijk, huh, wie is zij dan? Maar zij wil niet in beeld, ze is er dan niet helemaal naartoe en dat kan natuurlijk. Maar ik ga dus nu met haar sporten. This is our trainer for today. Woohoo! We go to work our asses off now. Goedemorgen. Okay. Ik ga nu naar Pilates. Ik ben heel erg benieuwd hoe dat is hier, want dat heb ik nog nooit gedaan in New York. Ik laat het jullie weten. Oh, that was such a hard workout. I'm all sweaty. Ja, dus het was moeilijker dan ik dacht. Maar het was echt fantastisch. En vooral als je dan private lessons hebt, is het gewoon nog beter. Want dan kan ze je echt overal mee helpen. Dus echt een aanrader. Natuurlijk wel ietsje duurder. Maar het is echt fantastisch om te doen. Ik denk dat ik morgen echt spierpijn heb. De laatste sessie, die zit erop. Ik heb lekker gedoucht. Nu ga ik wat eten. East Village. Zo gezellig. Wat ik het leukste hier vind is dat de restaurants zijn hier echt geweldig. Zo, ik ben nu onderweg naar Barnes & Noble. Want ik ga even naar mijn boek. Want die ligt daar en ik vind het altijd heel bijzonder om gewoon even hi te zeggen. Ik
de kookboekafdeling. Volgens mij zie ik het al. Volgens mij zie ik hem liggen of staan. Kijk nou. Ik sta hier of lig hier gewoon in Amerika, in New York. Hoe bijzonder is dit? En dus mijn derde boek, die On The Go, die komt hier ook binnenkort uit. I'm taking over the world. Working on it. Heel hard werken, dat sowieso. Goedenavond. Ik ga nu zo naar Whole Foods. Whole Foods is een hele grote, mooie supermarkt. Waar ik altijd eten koop. Als ik hier kan koken. En ik ga samen met een vriendinnetje en veel vrienden ga ik vegan eten. Daar heb ik heel veel zin in. Ik ga een Marokkaanse couscous maken. Ik heb het al een paar keer gemaakt omdat ik hem in de party edition heb staan. Het is echt super mooi weer. En vooral nu, omdat het 6 uur is. Dus het is niet te heet. Dan denk ik ook van, oh, het is zo druk. En wat doe ik hier in deze stad? Maar ik krijg altijd zoveel energie van alle mensen. En ik word zo geïnspireerd. Aan de ene kant hou ik heel erg van de natuur. Aan de andere kant denk ik, ik hou van die mensen. En ik word geïnspireerd. Gelukkig heb ik Friesland. Dan ga ik af en toe lekker naar mama en papa. Ik ben op zoek naar couscous, maar ik zie het niet staan, maar ze hebben zoveel dingen. En ik heb het ook net gevraagd, maar volgens mij is het verhuisd. Hi guys! Hi! Volgens mij heb ik alles. Rozijnen, peterselie, couscous. Alright, no one wants to be in the video, maar dat maakt helemaal niet uit. Kijk, dit gaan wij maken. Ik ga couscous salade maken en Kim die gaat tortilla chips met guacamole en hummus en al dat soort dingen maken. Ja, we hebben er heel veel zin in en kijk wat voor uitzicht zij heeft. Het is zo mooi! Kijk, hier woont zij. Het is toch ongelooflijk. Lekker, de couscous salade is klaar. Yummy! En het is all vegan! Ik ga nu met de metro naar Union Square. Ik heb een lunch met Maria. Ik ga naar ABC en dan gaan we lunchen, want waarschijnlijk ga ik daar mijn boeklancering doen. Dus we gaan even kijken hoe het daar is. We hadden net een bloemkool, geroosterde bloemkool met tahini. En nu hebben we een beet carpaccio met avocado. Yummy! Hallo, goedemorgen. Oh nee, goedemiddag. Het is inmiddels 1 uur en ik zit in de Alchemist Kitchen. Het is een hele fijne plek waar ik veel te weten ben gekomen over wat kruiden en planten met je doen. En natuurlijk ben ik al zo opgevoed, maar er zijn nog veel meer andere dingen die ik nog niet weet. En ik ben heel blij dat dit soort dingen, dat dit bestaat. Dat het in New York is, dat is helemaal tof. En daarom zeg ik altijd van New York inspireert mij enorm. Dit is wat New York met mij doet. Ik kom dan weer thuis en heb zoveel inspiratie. Ik moet hier gewoon wat vaker komen. En ik lees nu een boek. Het heet Internet Soul. Het gaat eigenlijk over wie je bent. Hoe je jezelf nog beter kan leren kennen. En dat is echt een aanrader, dus koop het. Hello, and this is Latham, is my friend. Hello. Hi. Maybe you can introduce yourself. Hi, I'm Latham Thomas. I have a women's wellness company called Mama Glow in New York City. I love Friends, and I love all the work that she does. Yay. You guys are so lucky to have her in Holland. Power foodies for life. I like that one. Hey, and dan loop ik hier op straat in New York, and dan zie ik dit. Hello, brother-in-law and Ryan. Who cool is this? Family! Nou, ik loop alles hier. Dus ik ben nu ongeveer 20 minuutjes onderweg. En ik moet er nog 40. Dus ben ik ongeveer 4 kilometer aan het lopen. Dus ik ga niet te vaak naar de gym. Dus dat was die reden. Kijk, wat ik net heb gekocht is een squeezer voor mijn citroenen.
Super cool. Echt heel handig. Dit was de New York vlog. Ik hoop dat jullie hebben genoten. Duim omhoog als jullie het leuk vonden. Duim naar beneden als jullie het niet leuk vonden. Maar ik hoop dat jullie hebben genoten. Oh ja, en laat ook nog even een comment achter. En subscribe. Helemaal tof. Doei! Kisses from New York!